Op het daken en ik door de tuin, zoals erin. En zoals ik regelmatig stront in de tuin. Maar daar bloot er net bij. Er binnen een protte vernielingsonrjochten door de stiermut. Dwarpsbelang Boetenpost ziet het uit hoe grut de oerlijst is via een oproep op Facebook. Het tientallen bewoners hadden er al op reageren. Nou, ik kreeg uit het hele dorp een reactie van. Zeg maar van de rond van het dorp, midden in het dorp. Daarna had ik naar mij wat mensen praten en ik, van je bent zek, jij bent zek actief, bij mij gaan ze onder de motorkap zitten. En wat moet er nou doen worden? Ja, dat is een heel goede vraag, want zou ik het begrepen heb, is de skim toch beschermen, dus ik kan net zonder meer wat ontwaan. Maar daar hebben we verder nog net niet verdiepen, want ik ben eigenlijk wel rompelen door het aantal reacties. Tientallen bewoners hadden er al op reageren. Nevens de jachtbeheereenheid is er wel een oplossing om de oerlijst in het dorp te verhelpen. Nou, als jagers mogen we ze net zitten, ze zijn beschermen. Maar in de nieuwe natuurwet, daar is een ruimteopname. De provincie kan een ontheffing verlenen dat ze in het dorp, hier dus in de stritten, vangen meest en maar ze wel loslaten. Is dat een afdoende maatregel, denk je? Ik vind het net, eigenlijk maar ze gewoon zitten.